Goedenavond, het is zondag 1 maart en u kijkt naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op 2 plekken in Zeeland zijn vanmorgen lichamen gevonden. Vanmorgen vroeg kreeg de politie een melding dat er iemand in het water lag naast het fietspad bij de Oude Rijksweg bij Kruiningen. Volgens de politie lijkt het erop dat er sprake is van een noodlottig ongeval. Later die ochtend werd er een lichaam gevonden aan de Noorderhoofdweg bij Westkapelle, bij het strand. Het stuk strand was dan ook de hele ochtend afgezet. Ook hier is geen sprake van een misdrijf. Een 54-jarige motorrijder uit Wolvaartsdijk is vanmiddag zwaar gewond geraakt bij een ongeluk op de Stadseweg bij zijn woonplaats. Bij een inhaalmanoeuvre verloor hij de controle en ging hij onderuit. Het slachtoffer is per traumahelikopter naar een ziekenhuis gevlogen. De Stadseweg was vanwege het ongeluk een uur lang afgesloten. Zondagochtenddienst in de Bethelkerk in Nieuwdorp. Maar dan net even anders dan anders. Deze zondag bidden we bijzonder voor mensen die getroffen zijn door het coronavirus. In landen ver weg, maar nu ook dichterbij in ons eigen land. Vanwege de uitbraak van het coronavirus kondigde de protestantse kerk eerder deze week maatregelen aan. Een van die dingen is dat het goed is om bij het uitgaan van de kerk tot nader aankondiging geen handen meer te geven. Wat vindt u daarvan? Ja, ik vind het wel goed. Het is toch een maatregel die ook helpen kan. Een goede zaak op zich, want je moet proberen om zo min mogelijk andere mensen te besmetten. Als er een besmetting zou zijn. Hè? Maakt u zich zorgen over dat virus? Ja, aan de ene kant wel. Aan de andere kant ontstaat ook wel eens paniek. Ook door de pers zelf, vind ik. We overdrijven ook wel eens te veel, hoor. Nou, zorgen nu net, maar het is toch wel een beetje op angst. Het komt toch wat dichtbij nu. Ik denk dat dit verstandig is. Want met name ook dat handen geven na de dienst, denk ik, ja, via die ene handdruk met mij zijn toch alle aanwezigen in feite in een paar minuten tijd met elkaar in contact. Naast het niet schudden van handen is ook het advies om bij het kerkelijke avondmaal niet zoals gebruikelijk uit dezelfde beker te drinken, maar uit aparte bekertjes. Voor mijzelf doet het wel wat af aan de beleving. Ook dat inderdaad niet een hand geven na de dienst, maar ook zelf hecht ik wel aan die ene beker die je gebruikt bij het avondmaal. Maar het is een afweging die je maakt. Als dit nu op dit moment van belang is, dan moet je ook niet al te dramatisch over doen. En dan moet je tijdelijk misschien dat toch wel doen uit die kleine bekertjes. Buiten deze maatregelen gaan de kerkdiensten wel gewoon door. Het was open huis gisteravond bij de Sterrenwacht in Middelburg tijdens de jaarlijkse Sterrenkijkdagen. Bezoekers hadden geluk met goed weer en een heldere hemel. Je moet heel goed kijken, hoor. Dan zie je dat het geen hele ronde bol is, maar dat die voor de helft verlicht is. Want planeten en manen die geven geen licht en sterren en de zon wel. Echt, dit is zo mooi. Ik zie ook gewoon echt een beetje die kraters en zo. Het is gewoon... Zie je hier de maan dan? Nou, als ik hier gewoon naar boven kijk, zie ik gewoon een maan. Maar als ik hier door de verrekijker zie, dan zie ik echt bijna alleen maar een maan. En dan kan ik echt veel meer zien. Heb je hem ooit van zo dichtbij gezien? Nog nooit in mijn leven. Dat is ons planetarium. Elk jaar worden dit weekend de Landelijke Sterrenkijkdagen georganiseerd. En dat doen we altijd een beetje rond de periode dat het net een smalle maansikkel is. En heeft dat ook te maken met dat het vandaag Schrikkeldag is? Nee, dat is toeval. Dat is wel heel leuk. Volgens mij is het de eerste keer dat we Landelijke Sterrenkijkdagen hebben op een Schrikkeldag. En dat maakt het wel iets extra spannend, vind ik. Wat is er zo mooi aan de ruimte? Nou, dat al die planeten bestaan en ja, het is gewoon heel cool. Zien we jou over 15 jaar ook in een ruimteschip? Misschien. Zou je wel willen? Ja. Het is gewoon eerste klas prei. Alleen omdat er zoveel aanbod is de prijs zo slecht op het moment dat er toch een gedeelte wordt omgeploegd. Duizenden kilo's prei van een boer uit Zeejansland kunnen niet worden verkocht aan de supermarkt. De boer krijgt er zo weinig voor betaald dat hij er geld op toe moet leggen. Dus heeft de boer besloten zijn prei volgende maand onder te ploegen. Remco Flikweert steekt daar een stokje voor. Ja, dat gaan we zeer aan het hart. Ik ben al een paar jaar bezig om het voedselverspillingsprobleem op de kaart te krijgen. En dit is weer een typisch voorbeeld van marktwerking wat gewoon dagelijks plaatsvindt, wat eigenlijk gewoon niet klopt.
Zaterdag is op een aantal plekken in Zeeland een speciale actiedag waar de preien uit Zeejansland worden verkocht. Goes heeft in de derde divisie aan het uitduel in Friesland tegen ONS Sneek een punt overgehouden. Sneek komt wel op voorsprong na 8 minuten. 1-0 door een treffer van Sam Crowther. De man die ook al 2 keer scoorde in het eerdere duel tussen beide ploegen in Goes, dat in 2-2 eindigde. Het regent in Friesland, maar Goes gaat op zoek naar de gelijkmaker. Dit is topscorer Steve Schalkwijk. Maar zijn inzet komt op de paal. In de tweede helft voert Goes de druk op. Dit is Daniel Wissel. Bereikt Ramon de Vlieger. En in tweede instantie zet hij na een uur spelen de gelijkmaker op het scorebord. 1-1. Vlak voor tijd nog een grote kans voor ONS Sneek. Hier schiet Van Dijk hoog over. De wedstrijd eindigt in 1-1. Goes blijft op de 9e plaats staan. Vandaag is het weerkundig lenteseizoen begonnen, maar de echte lente begint dit jaar op vrijdag 20 maart. Het is ook geen echt lenteweer, al kwam de zon redelijk door, maar er waren ook buien en er zaten flinke buien bij met een stevige zuidwestenwind. Maar er waren minder windstoten dan gisteren. De wind neemt in het algemeen iets af, maar vannacht en morgen staat er nog windkracht 4 tot 6. Vannacht uit het zuiden, morgen draaien naar het zuidwesten. In de loop van de nacht komen er buien bij 3 tot 5 graden. En het wordt dan ook een kille ochtendmorgen met vrij veel buiigheid. Morgenmiddag valt er ook nog een bui. Later is het droger met meer opklaringen, maar wel nog vlagerig weer. Maximum temperatuur morgenmiddag rond 8 graden. Na morgen is het 's middags ook ongeveer 8 graden, maar er is dan minder wind en er zijn meer opklaringen. Lokaal valt toch een regen- of hagelbui. Minimumtemperaturen dan rond 2 graden. Vooral dinsdag is vrij koud, dus dat betekent kans op nachtvorst aan de grond en op de auto. En tot zover. Straks zijn de sportcollega's er weer met Omroep Zeeland Sport. Dus veel plezier daarbij. En voor nu alvast een fijne avond.